Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat het duurt net alleen over muziek, maar ook over een bundel en een stripboek. We hadden te gast twee solisten met begeleiding, Erik de Vries en Arnold Veeman. En je hoort de presentatie van een keuscollectief, Pauper. I see you're scared, love. You've had enough. All the dark rooms, you've been through them all. But the nightly disasters, it held you captive all the time. Settle down, boy. Settle down, boy. Settle down, boy. Settle down. Close your eyes now. I know you're tired, so discouraged. Your plan backfired, and then the nightly disasters, it held you captive all the time. Settle down, boy. Settle down, boy. Settle down, boy. Settle down. As the nights went by and no one was by your side, you wanted to say goodbye. Say goodbye. Settle down, boy. Settle down, boy. Settle down, boy. Settle down. Sfeervol begin die van Noorderwien. Je meer met Toxie hierachter de vleugel. Oftewel Femke Kuiper. Zij is weer onderdeel van een keuscollectief. En dat heet Pauper. En Pauper had op zijn beurt krijgt een bundel presenteren. Dat zou al je officieel in een zaal en al je dat soort dingen. Maar ja, je weet het, in verband met je viruskoer, dat al je net trok in. Maar we vonden het wel mooi om een aantal spoken word artiesten, maar ook muzikanten hier in ieder geval het podium te bieden. En van Pauper is Gabrielle. Gabrielle, leuk dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Vanaf hoe de bundel praten beginnen. Wat is Pauper precies? Want ik zeg keuscollectief, maar wat houdt dat in? Ja, het is echt een keuscollectief, wel los vast is, maar het is collectief met meisken en we doggen dingen, meestal optreden. Maar dat gaat nou moeilijk, dus nou een bundel. Straks even over die bundel, maar wat vind je het belangrijkste om
als collectief naar buiten te brengen? Wat is je verhaal? Uw verhaal is dat, nou ja, buiten de meerskip is het echt mooi vertoeven. Dat is het belangrijkste, is, maar wij willen dat iedereen zich welkom voelt. Binnen of buiten de meerskip. En bij u is iedereen welkom. En creativiteit, ja, is dan wel vregen eigenlijk? Is dat een beetje wat je bindt, meisje? Ja, zeker. Ja, het schreeuwen, de woorden. Maar ook muziek. Maar vooral de woorden. Ja, want dat zullen we hoort ook, hè? Je bent een muzikant, mijn naam, maar jouw spoken word, ja, poëzie, dichters bent ik misschien wel. Maar horen we dat screunen woord, dat is wat het belangrijkste van je. Ja. Ja, schreeuwen, maar ook sprutsen. En dan gaat het alleen om gedichten of ook wel om verhaal? Ook om verhalen. We hebben hele verschillende meeskussers, maar dat krijg je straks ook wel te zien. Dus dat is leuk. Maar ja, zelf ben ik eigenlijk meer van de verhalen als ik echt iets langs voordraag. Zeg maar ik heb nou wel gedichten voor in de bundel. Dus alles wat in de bundel zit, ben wel gedichten. Of songteksten, maar ja, dat ben natuurlijk ook een soort van gedichten. Maar normaal ben ik wel van de verhalen. Even kwart, waar zit het er al hier in, Pauper? Dat verschilt echt. In de bundel staan in ieder geval Lubbertjan de Vries, Hindirk Hannema. Nou weet ik het wel goed. Ze is alweer van de Toren, ikzelf, Erik de Vries, Femke met Toxidus. En hopelijk heb ik nou niemand mist. Oh ja, Emily natuurlijk, Emily Wieland. Daar ben ik het ooit mee begonnen. Dus, Waarom eigenlijk? Met welk idee ben je mij begonnen? we misten eigenlijk iets wat nou ja, heel leegdrempelig is, maar qua poëzie. Want meestal is het nou ja, best wel heegdravend, tenminste in onze eigen. En we werden toen nog jong, we zijn nog steeds jong. Maar we dachten van, we missen eigenlijk nou, iets heel leegdrempeligs wat een beetje punk is. Dus toen ben we maar gewoon begonnen. Toen dachten we, toch weer eens eigen evenement. Nodigen we meesken uit. En nou, zo geschieden. Je hebt nog regelmatig optredens, altijd ken natuurlijk. Dat vind ik belangrijk om de wraad in te loeken met dit verhaal. Ja, zeker. En ik vind het belangrijk om, of wij vinden het belangrijk om nou, zichtbaar te wijzen. Ik voor meeskunst maar. En sommige verhalen een stem te gaan, bijvoorbeeld over verslaving of dat soort dingen. Dat oren meestal direct steun aan kunnen houden. Dus dat ze het echt zorgen dat het bij oren gebeurt. Ja. Je schuwt de rauwe kant van het leven dus net, begreep ik. Ja, heel erg. Ja. Wat zit er in die bundel? Nou ja, we hinten al even over, maar de gedichten dus, verhaal. Ja, illustraties, die hebben we echt zelf maken. We hebben eigenlijk de hele bundel zelf maken. Wietse sterk uit de buitenkant maken. Maar voor de rest heb ik de illustraties maken en Alwin en Erik. En toen hebben we het zelf alle printen bij het grafisch atelier. Dus dat is heel leuk. Hartstikke gedicht voor u. Ja, ik zal er even een opzieken. Gewoon even de pagina hier beslaan. Het is wel Nederlands. Mijn gedicht weer Nederlands. Straks krijg je meer Fries te jaren. Ja, want is het alleen in Nederlands en Fries, of bijvoorbeeld ook Engels nog wel? Echt Engels. En Fries en Nederlands. Echt en, meertalig. En Dadaistisch. Oké. Meertalig dus. En dit is die bijdrage vanuit de bundel. Ja. Hij heet Leegtes. Ik ontken de waarheid die jij angstvallig probeert te verbergen. En warm mij aan jouw veel te koude lijf. Het is mij al snel warm genoeg. Azus meer van Pauper hier te zien en te harken in deze aflevering van Noorderwind Live. Maar we beginnen eerst naar een andere artiest. Hij is onderwijs, maar een prachtige nieuwe plaat. Americana, een beetje bluegrass, alles zit er wel in. Maar ik zeg ze, je zou hem een solist nemen kennen, maar hij wordt wel begeleid. Ik ga het namelijk over Erik de Vries, live in Noorderwind. Got a truckload of curses that I keep driving round. If ever I get lost, I swear to God, I hope I'm never found. I carry loads of grudges that constantly weighing me down. If I could just let go, I guess my feet will hardly touch the ground. Still there ain't nothing further from my mind of leaving you behind to cry or tell another little white lie. I've got a tongue that gets twisted when I'm bound to the truth. I've got these chords 1, 2, and 3, but I'm so confused.
I've got a few good memories, far too many bridges to burn. Each time I turn around, I've forgotten what I should have learned. Still there ain't nothing further from my mind, leaving you behind to cry or tell another little white lie. I'm just washed up, dried out, getting nowhere, no good, and I'm getting nowhere fast. If ever I should learn to put my mind on something, it ain't ever gonna last. Oh baby, that's my best. I wrote some songs that'll make you believe I'm all that. But I got news for you, babe, I don't know where I'm at. I'll tell you love is all that matters. I'll tell you what you most like to hear. But when push comes to shove, I'm right out of here. Still there ain't nothing further from my mind, leaving you behind to cry or tell another little white lie. Tell another little white lie. Just tell another little white lie. Just tell another little white lie. Ja, heerlijke muziek. Ik zou zeggen singer-songwriter, maar ja, daar zit ik begeleiding bij. Maar lekker Amerikanen, maar daar zit ik nog wel wat oren invloed in. Weer ook een mooi verhaal trouwens van Bob Dylan in de jaren 60. Toen vreemd, wat best er nou eigenlijk? I'm a song and dance man. Zit ik het Amerikaans genoeg? Nou, misschien is dat wel de inspiratie van Erik de Vries, die Jude Buus te gast is, om zijn nieuwe albums te nemen. Erik, is het zo simpel dat Bob Dylan er ooit riep? Toen dacht jij van, dat lijkt mij wel wat om dat als albumtitel te gebruiken? Kruip even naar de microfoon als je wil. Voor 50% is dat waar. Ja. Want het was aan de ene kant Bob Dylan die dat zei als een soort van grapje. En aan de andere kant was het ook een vervaarlijke singer-songwriter als Eric Taylor. Die ooit een keer bij mij in Nijmegen kwam en zei... If you're looking for a song and dance man, you're in the wrong place. En ik vond dat zo'n mooie uitdrukking ook, dat ik dat voor het album heb gebruikt. Ja. Wat is het verhaal van dit album? Het is je vierde, nou, ik noem het maar even, solo-album. Maar er hebben heel veel mensen aan meegewerkt verder ook nog. Wat is dit voor album voor jou? Vierde. En het was hoog nodig, want mijn derde die was al uit 2014. Dus zat een tijdje tussen. Maar ik ben met wat bands op pad geweest. En toen kwam natuurlijk de lockdown en de pandemie. En zaten we met een plaat die was opgenomen en een tour in Duitsland en alles. En niks ging door. En toen had ik weer tijd voor mezelf. En besloot ik om wat liedjes op te nemen. En dan zo akoestisch mogelijk. Dus het is maar een handjevol mensen die eraan mee hebben geholpen. Maar Janos Kolen heeft geproduceerd. Die met mij meespeelt hier vandaag. En contrabas en viool. En ik. En dat is het eigenlijk. Wat ik erg mooi aan de plaat vind, is dat het een beetje singer-songwriter-Amerikanen plaat is geworden. En dat je er op een hele mooie manier de bluegrass in hebt gevlochten, zonder dat het een bluegrass plaat werd. Ja, dat is niks voor 100%. Het is een hybride wat dat betreft. Maar zegt dat iets over jouw smaak dus? Misschien wel. En ik wilde altijd al een volledig akoestisch album maken. En dan kunnen we toch niet laten om toch een klein beetje elektrische gitaar erin te laten horen. Maar verder dan dat, zo akoestisch mogelijk was wel een wens van mij. Ja. En die bluegrass, dat soundje, dat komt ook bij jou vandaan? Dat komt voornamelijk ook denk ik bij Janos en violist Joost van S. En Lucas Beukers, die contrabas speelt. Komt vandaan. Die jongens die zijn daar wat meer in thuis dan ik zelf. Maar zo met die singer-songwriter liedjes samen gaat dat heel goed. Je bent ook vaak op pad met de Matthews Southern Comfort Band. Ja. Ian Matthews, grote jongen, Fairport Conventie natuurlijk. Ja. Hoe ben je daar zo terecht in gekomen? Nou, hij woont in Nederland. En dan kom je elkaar tegen. Ik heb hem een keer geboekt voor mijn singer-songwriter-avonden in Nijmegen. En
Ja, zo leer je elkaar kennen. En hij heeft de band Matthew Southern Comfort opnieuw opgericht. En hij belde mij of ik mee wilde doen. En dat vond ik natuurlijk een hele eer. Want ik weet nog als heel klein jongetje dat nummer Woodstock voorbij kwam. Maar we gingen nieuw werk opnemen. En dat was voor mij een van de redenen om ja te zeggen daartegen. Ja. Het lijkt me een fantastische uitdaging. Met Ja. zo'n man, on tour. Ja. En een volledig Nederlandse band intussen. om hem heen. Ja, behalve Ian zelf, die blijft natuurlijk een Brit in hart en nieren. En Manchester United fan. En ja, Ja, je moet toch wat, hè? je moet wat. Ja. Terug naar je plaats. Ja, ik zag dat je overal promotie aan het maken bent. Dus wat dat betreft gaat het hartstikke goed. Ja. Hoe raar is het? Want je wilt er natuurlijk omheen toeren. Hè? Je wilt dingen boeken, maar dat Ja. zit er dus even niet in. Hoe raar voelt dat? Dat voelt ontzettend raar. Want hetgene wat je doet, wat je vak is, wat je beroep is, dat kan je niet uitoefenen. En ik vind het wel leuk om interviews te geven af en toe. Ja, maar je speelt liever toch? Maar dat spelen, dat is toch het je van het, ja. Hoe verhoudt zich dat trouwens? Het studiowerk en het live optredens. Welke van de twee doe je het liefst? Studio was gewoon een feest ook dit keer, omdat ik met deze jongens samen speel. En dat we, bij wijze van spreken, hebben we de plaat live opgenomen. Dus daar zit niet zoveel verschil tussen. Alles is live ingezongen, live ingespeeld tegelijkertijd. Dus, maar ja, live optredens, dat is waar een muzikant voor leeft natuurlijk. En je wil je verhaal ook kwijt op die manier. Welk nummer ga je nu voor ons spelen? We doen The Ballad of a Song and Dance Man. Live in Noorderwien. I heard the men sing, hard knows the highway. I knew there and then that the road could be my way. So one summer night, I packed my bags and left for adventure and followed the tracks of every single song and dance band that passed through before me and played every bandstand. I followed the words and made up my song, and I lived on the dreams that pushed me along. When I heard the men sing, hard knows the highway. I read a poem and I made up a tune that I'd sing every day by the light of the moon. Those were the moments of magic and grace, like a song takes you back and puts a smile on your face. And folks by the road would smile when they heard every sweet melody that I put in the words. The women would dance and smile with their eyes to the song and dance man's heart's delight. When I heard the men sing, hard knows the highway. Now that I'm weary without alibis, and I've had my share of hellos and goodbyes, my maps are all torn, this battered guitar still rings in my ears, and it carries the scars of every hardship down the road, and of the blood that I spilled and all the money I owed, of hearts that were broken and promises too, and all of the tears that I shed just for you. When I heard the men sing, hard knows the highway. And I met this woman who says she will have me, and I'm thinking of staying as my load gets too heavy.
but I wish I could swim like back in the days. My head in the clouds on the airwaves again. When I heard the men sing, hard knows the highway. Keep digging her up out of frozen ground. She refuses to show, doesn't wanna be found. And I long for the moment, kinda like spring. She keeps holding back, she stays locked up within. And why am I here? Where can I go? She doesn't know, 'cause she's locked herself deep in the ground. And I can pretend to laugh when I cry. I never said I was doing right. Just to soften the ground, snowflakes fall, soft and warm, soft and warm. My nails are torn and my fingers are black. She haunts my dreams and she breaks my back. There was a time, wasn't it real, that I thought I could change all she could feel. Why am I still here? Where can I go? She doesn't know, 'cause she's locked herself deep in the ground. And I can pretend to laugh when I cry. I never said I was doing right. Just to soften the ground, to soften the blow. Snowflakes fall, soft and warm, soft and warm. I keep digging her up out of frozen ground. Ja, de plaat klinkt al fantastisch, maar ik moet zeggen, dit klinkt live ook lekker hier in de Noorderwind Studio. Erik de Vries, Song and Dance Man, zijn nieuwe album. Vierde in totaal trouwens. Was je daar aan toe, aan een gewoon lekkere solo-album neer te zetten? Met dan je eigen ideeën op zo'n plaat terug te brengen? Ja, een beetje toch wel. Als je singer-songwriter bent en je hebt nou eenmaal liedjes en die moeten een uitlaatklep vinden. En je noemde al Matthew Sudden Comfort. Daar heb ik ook geschreven, nummers voor geschreven, samen met Ian Matthews. Maar ja, dan blijft er nog zoveel op de plank liggen. En inderdaad, tijdens de lockdown was daar gewoon die ruimte voor om die manier van uiten weer vorm te geven.
Waar schrijf je zo al over? Ik bedoel, een van die mooie nummers met het prachtige album gaat bijvoorbeeld over Amsterdam. Ja. Ik vind het een van de mooiste nummers die erop staan trouwens. dankjewel. Ja. Sunday. Eve in Amsterdam. Is dat ook gewoon een soort beeld wat je schept van zo'n stad s'avonds laat? Nou, het is eigenlijk meer een walk down memory lane voor mij. Want ik ben geboren Amsterdammer, maar al lang geleden weer vertrokken. Ik heb mijn eerste muzikale stappen in West-Friesland gezet. Je komt steeds dichter in de buurt, hè? Dat was al dichter in de buurt, ja. En sindsdien ben ik in het zuiden en in het oosten terechtgekomen. En mijn geboortehuis staat er bijvoorbeeld nog. In volle glorie aan een gracht. En dat is waar ik voor het eerst naar de radio luisterde. En naar buiten keek. En van Driehoog naar beneden. En de schepen voorbij zag komen. En ik vond dat een mooi gegeven voor een lied. Ik ken er weinig mensen meer in die buurt waar ik geboren ben. Maar het huis staat er nog en daar heb ik een liedje over gemaakt. Dus ja. Ja, prachtig. Ja. Ja. Wanneer kwam dat hele singer-songwriter gebeuren voor jou? Wanneer is die overstap gekomen? Dat is een beetje met geluidshinderwet ook ontstaan. Heel praktisch. De bands waren te luid voor Te je? luid. Dat vond ik niet. Maar de omgeving wel, ja. In cafés en zo. Ineens was er geluidshinderwet en je mocht daar niet. En cafés waren bang om bands te boeken in die tijd. En toen ben ik samen met een collega zijn we een akoestisch duo begonnen. Nee, maar de liedjes schrijven, dat zat er altijd al in. Dat is vanaf mijn eerste bandje toen ik 14, 15 was, begon ik al met liedjes schrijven. Dus in die zin is singer-songwriter altijd wel geweest. Maar het was pas jaren later dat je dat ook gewoon dan zelf gaat proberen. Ja, en in bands haken mensen af, hè, op een gegeven moment. En dan denk je van, hoe nu verder? Als je alleen maar gewend bent al aan met bands. Maar alleen voor een publiek kan je ook je liedjes brengen. Dus zo'n beetje rond de eeuwwisseling is dat ontstaan. Hoe is dat om vaak ook alleen op pad te zijn? Ja, Vind je het eenzaam. leuk? Ja. Eenzaam en zwaar, Willem. Kan je ook heel lekker zijn, hè? Ja, het is ook heel leuk. Ja, als On the het, road en ja. lekker in je eentje. Ja. Nou, ik heb avonden georganiseerd met singer-songwriters van over de hele wereld die dan langskwamen. Het is een enorme leerschool geweest. Ook voor mezelf om te ontdekken hoe dat is om met publiek te gaan praten. Want voorheen ging je met band en dan was het volgende nummer heet boem. En dan speel je je ding. En nu moet je een publiek boeien. En dat ze aan je lippen hangen. Dus dan moet je met verhalen komen. Waar gaat het liedje over? En om dat te doen in je eentje. En voordat het dan een beetje een uur lang kan boeien. Dan moet je kilometers maken. Dus een hele goede leerschool. Mocht je straks weer overal mogen optreden, ga je nog vanwege dit album het land nog door? Of misschien wel over de grenzen heen? Ja, zeker. Er staan gelukkig in januari, en laten we hopen dat het dan weer mag, staan optredens gepland. Ook in Duitsland een aantal. We zijn bezig. Een hele hoop is opgeschoven natuurlijk van dingen die er al stonden. Dus als wij als nieuwkomer is het een beetje moeilijk om er weer in te passen. Het programma is denk ik overvol, maar tot de zomer staan er zeker een stuk of 10, 12 optredens al in het land en over de grens. Ja, Bedankt voor je komst graag gedaan. en bedankt voor een prachtig album. Dank voor de uitnodiging. Erik de Vries en het album The Song and Dance Man is uit nou. En ik hoop dat we meer weer eens treffen. Wij gaan naar het volgende optreden en hel ik weer even de bundel naar voren. Want ze presenteren zichzelf, je hoort een beetje in deze uitsturing. Het gaat namelijk over het keuscollectief Pauper. Daarvan 2 optredens nu. Wanneer het wichtigste vers skreun is en de mensen zeggen, wat betjut het? Denk ik dat de dichter verjoen wordt als hij andere je zoe. Prijzig je de Heere, ik weet het net. Het is genoeg dat hij het weet. Dit is het vers Goele om de mythe van de woorden. Onder de bedaarde klerenloft, langs Bjemmewal, struine oren mensk en ik in volleindig licht. En de woordgroen is poer,
De woordgroen is de norm en de woordgroen is van us. Het hammer en spieker en het zichte en skeppenvolk. Liekwols. Op het moed en oer het praat van oren mens en ik valt skaat. Van bijken, deerskopt, troch zoene jongens. Van zoene fammen, op het taast mij zoene jongens. Vol slijn, het paardbjuster, mij flink de sokken erin. Om raak, dolle, gleun, vrije, frette, heistrieën en jijen. Liekwols. Op het moed en hoe het praat van oren mens en ik valt skaat. Van griemers in een ritskelone bosk. En vertinkings uitsprutsen in groentoon. Van haatmaster en doemnie, heeg en hillig op een leider voor een zitplak in de hemel. En van de woordman, die het krees knibbelt, in het vek mijn skinzoon en naar je klinkers voor God en voor mem. Op een mindere dag rennen oren mens en ik een noir oer het skinvage paad in een miette. En ik zet zinneskin te plak op zijn gezicht. En wie verjitten de flaters van hem en van mij? En wie denken waarom onleefde en onhenkelijkens, jedder op het squalplein, in het veld en langs de bjemmewal. Maar dan komt het boodschap. In de woorden zwalk je hier soldaten om van orenmensk. Maar voelen zwarte egen, zwier bewapenen en zwier bepakt. En zo'n squattel je de wapens als du haar een oorspreekst. Gewoon wat vreeg je worst. Saffier is het al hinne. En soks dwingt mij te vlechtjen. Troch de sletten hinne en troch de drek. Dat ik in de onderwol tussen het strawellig word, schoel je mij de tigers. En harren frettergens, harren seidjen en harren gerak, lever sjoch dan het seidjen en het gerak van orenmensk en het zoene volk. Hawar, mijn vel en mijn vlees, mijn bonken en mijn ribbenkost. Daarefter druwt het krampig de leie stream bloed, tjok donkerreed hast zwart de boeiem in. Sassoen, troch mijn lichaam, troch mijn geest en troch mijn zielen de boeiem in, dat ik net meer vlechtje en net meer goelen zil. Dit is een gedicht over rouw. Het heet Zonder titel. Het is niet mijn taak om te vergeten, maar om jouw afwezigheid op te merken waar die zich ook openbaart. En de leegte die je achterliet te verzamelen tot er een haarscherp negatief ontstaat, waarvan ik in mijn donkere kamer zoveel afdrukken kan maken als ik wil. Alsof dood zijn een vorm van blindheid is, beschrijf ik je waar ik je allemaal heb gemist. Hoe je er niet zijn nog steeds een ruimte kan vullen zoals je aanwezigheid altijd deed. En ik hoor de stilte, jouw klaterende lach niet lachen, echoend
over de weilanden. Onder het hoed is alles warm. Kijk omleeg en lood de grond in zulke ruim. Onder dikke kleimerschijn. Totdat du het had verstaan. Door het donker wordt, kropt het alle leven voort van die weet van mij of blijf het. Om die touw is niks te zijn. Kijk omhoog en lood de sterren zien zulke rijen. Boven het wolkendek me schijn. Totdat du het had verstaan. Door het donker wordt, kropt het alle leven voort van die weet van mij of live het. Door het donker wordt, kropt het alle leven voort van die weet van mij of live het. Boven het wolkendek me schijn. Door waar het donker wordt, kropt het alle leven voort van die weet van mij of live het. Door waar het donker wordt, kropt het alle leven voort van die weet van mij of live het. Ja, dat klinkt lekker. Ja. Meestal is hier Linda trouwens, bij ons hier in de studio. Maar Joert had er 3 geweldige muzikanten, mijn naam. Ja, we hadden Joert over bundels, maar ik hoor een striptekenaar. En een striptekening mag ik erbij zitten. En alle lijntjes komen nou even nu bij Arnold Veeman. Leuk dat je er bent. Welkom. Dank u wel. Waar is mijn naam? Waar zijn deze fantastische muzikanten? Nou, dit is Manu Swing uit Veenhuizen of 1 West. Cor, Laurens en Ronald. Waar is deze man getroffen? Via RTV Drenthe, er kwam een filmpje in beeld. En ik dacht, dat is al heel lang geleden hoor. Maar toen dacht ik van, ik wil eigenlijk heel graag nog eens een keer iets met zo'n soort ensemble, zo'n bandje wil ik gaan doen. En na een half jaar wachten heb ik Laurens maar eens gebeld. Toen hebben we eerst eens met elkaar kennis gemaakt. En nou, dat klikte wel. Dus sindsdien zijn we aan het repeteren geslagen. Ja. Ja. En dit wil ook het eerste optreden, hè? Dit was het eerste optreden. Ja. Nou, dat belooft wat. Verklonk al fantastisch. Ja. Maar we moeten nog even het verhaallijn bij elkaar brengen. Onder andere een stripverhaal. Ik hoor even wat op. Ja, vertel het zelf maar even. Er komt in een stripboek voor. Ja.
Wat is dat voor verhaal? Ja, het is een verhaal. Scarlet Edge was ook in de Leeuwarden Krant zichtbaar. Getekend door Anko Dijkman. En daar is een eerste stripboek van gemaakt. En er komt een tweede boek komt er dus uit volgend jaar. En dit plaatje wat je nu ziet, dat is eigenlijk de overgang tussen beide stripboeken. En ik speel een vrij prominente rol in dit verhaal. Nou ja, een opmerkelijke rol. Een beetje een opmerkelijke rol, inderdaad. Lees er niet kwart uit, wat voor een heerschap bist u in dit verhaal? Een vrouwvriendelijk, zeg maar, heerschap die eventjes een vrouw van een ander wegkaapt. Heel vriendelijk dus net. Nee, niet bepaald. Nee, ik ben redelijk gevoelloos hier. De normale tijd is dat natuurlijk helemaal niet zo. Maar in dit geval, dat is heel duidelijk. Ja. Hoe komt ze zo in een strip te lonen? Nou, kan Anko misschien straks het beste zelf vertellen. Maar ik weet dat ik zijn zoon les gaf. En die kwam op een gegeven moment naar mij toe en die zei van... ja, mijn vader die wil graag met jou in contact komen. Want hij is striptekenaar van de Leeuwarden Krant en Dagblad en nog een paar dingetjes. En toen dacht ik, dat is misschien wel leuk. Dus sindsdien zijn we met elkaar in contact gekomen hierover. Ja, want toen zei het nou al, hè, het is een beetje een oergangsverhaal. Ja. Nee, het tweede stripboek. Ja. Zit er eigenlijk in? Of je dat nog net Dat helemaal hoop ik wel. Ja, hè? Ja. Daar mogen we van lobbyen dus. Ja, precies. Ja, ik zit al een beetje... Hè? We praten maar eens met Anko over die strip. Eerst en hoe die zelf. Wat binnen de plan? Mocht alles een keer weer iepen gaan en toegestaan en et cetera, et cetera, et cetera. Ja, dan wil ik eigenlijk met ons clubje gewoon de boer op. Hè? De theaters in, de wat kleinere theaters. En met een nieuw programma, Vrienden heet dat. Dat zijn allemaal sterke verhalen over mijn vrienden, van vroeger vooral. En die zijn gewoon heel erg leuk. En ik had al jaren het idee om dat eens een keer op muziek te gaan zetten. En dan, ik ben een paar jaar geleden heel erg geïnspireerd geraakt ook door Georges Brassens, Franse chansonnier. En in die stijl wilde ik heel graag iets gaan doen. Dus dit is het kruispunt, zeg maar, waar wij elkaar zijn tegengekomen. Wordt vervolgd, om maar even Wordt een strip... vervolgd. Ja, inderdaad, ja. Tof, dat is het weer. Je hem nog een nummer spelen. Welke? We gaan nu eerst Och joh, de liefde spelen. Keer door de leefde, hè? Ja, zeker. Ja. Arnold Veeman, Joertbuis in Noorderwien live dus. Yes. In het Grunnings. Och joh, de liefde. Ik verstoor die pijn al nooit. En ik val me dom. Dus ik tuut je vlooit weer om. Want ik weet wis. Daar stoort wies doorom. Lacht hest. Ach joh, de liefde. Op zo'n dik woord heb ik soms geen greep in. Doe kikst, hellig. Doe trek zijn bekje als een geep. En ik vloeit gezellig. Op dat stoel wies doorom lachst. Doe.
gesprek wordt smatig. Du bist kleur en ik ben geluiden. Du zegt armhartig. Ach, stop die adder onder het kruid. En ga je vernien. Opdat ik wees daarom lach toe. Veel te veel. Ik ken nooit en dat ken ook nooit. De hele komer staat ja op zijn kop. Stilstaan duurt een eeuwigheid. Het gaat zo vlug dat het lijkt dat zich om over de tijd achteruit gaat. Maar eenmaal rust in op je proopmachine. Is er nog wat nice te melden hier? Hashtag la la la. Of je nooit noem, zeg maar dat toen op toe rest. Hashtag la la la, of je nooit noem, hashtag la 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 over de. Deze tijd hier in het nauw, wie concert mankeliek en sick of komt stilstaan weer verroet. Al dat lelden moet weer haat. Dik ken nooit en dat ken ook nooit. De hele komer staat je op zijn kop, man. Maar eenmaal rust in op je broodmachine. Is er nog wat nice te melden hier? Hashtag la la la. Of je nooit noem. Zeg maar dat toen op toe rest. Hashtag la la la. Of je nooit noem. Hashtag la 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 over de. Maar eenmaal rust in op je broodmachine. Is er nog wat nice te melden hier? Hashtag la la la. Of je nooit noem. Hashtag la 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 over de. Hashtag la la la. Of je nooit noem. Zeg maar dat toen op toe rest. Hashtag la la la. Of je nooit noem. Hashtag la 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 over de. Ja, heerlijke muziek. Arnold Veeman en zijn muzikale maat. Nou ja, ik hoop dat de wereld wat gauw hier dat hij weer on tour kan. En dan mij die zeker ook weer omkomen naar Noorderwind. We gaan nog even praten over het stripverhaal. Dat hij dus een rol inspeelt. Ik doe even mijn lesbril op. Ja, Sofia is het al. Dat is wel aardig. We praten hier over dit stripboek, wat ik hier in de hoorn heb. En er komt een Frieske meneer in voor. En die praat zelfs wat Fries. Ik zal het even voorlezen. Scott, die werk, telefoon, het rent voor de derde keer al. Nou ja, goed. En dan show je hier in een mooie Frieske vlag staan. De tekeningen komen op naam van Anko Dijkman. En Anko is al heel lang dwaande met striptekeningen.
Du bent kijk, zegt Arnold, er zit een Fries vleugje in de ook, hè? Of zo? Ja, dat klopt. Ik kom uit Nep-Friesland. En wat is nep Friesland? Weststellingwerf. Die tellen we wel mee, hè? Oké, goed. Maar Ja. dat is dan net het ene hoekje Friesland waar geen Fries gesproken wordt. Nee. Dus ik ben toch nog steeds een beetje een vreemde in mijn eigen provincie. Ja, en toch over thema hoe die taal gaan. Want ik zeg, in het stripboek is de viertaal Nederlands. Ja. Dus dit is een Fries stukje, dat is wel aardig. Ja. Maar ik kwam ook nog een oorstuk strips van die tjen, een soort oerzicht. En daar broekst het Greenslanders weer, hè? Ik had je wat dingetjes gestuurd. Arnold en ik die zijn elkaar bij toeval tegengekomen. Ik had nooit zo'n hele hoge pet op van Ede Staal, een Groninger zanger. En toen zei een collega van mij, ik ken een Groninger zanger, dat gaat je waarschijnlijk wel bevallen. En die liet toen een liedje horen van Arnold Veeman. Toen dacht ik, wauw, dit is mooi. En toen bleek diezelfde Arnold Veeman les te geven aan mijn zoon. En toen dacht ik van, nou, dat is geen toeval. Dat moet ik iets mee doen. En ik dacht, ik wil mijn strip, die eigenlijk hoofdzakelijk in Groningen afspeelt, wil ik gaan liften. En misschien wil Arnold mij daarbij helpen met zijn liedjes. Dus ik heb Arnold gevraagd van, wil jij dat? En Arnold zei tot mijn grote verrassing direct ja. Dus, en dan blijkt dus Arnold ook een grote liefhebber van de strip te zijn. En toen zijn wij gaan nadenken, hoe kunnen wij zorgen dat er een deel 2 komt? Want deel 1, die je daar in je hand hebt, heeft een open einde. Het verhaal is nog niet af. Wij weten niet hoe het afloopt. Dat moet in deel 2 gaan blijken. Maar de krant heeft anders besloten. Ik heb geen voorpublicatie meer in de krant. Mijn uitgever zegt van ja, die paginaprijs alleen, dat kan ik niet betalen. Dus er moet geld bij. En toen dacht ik, Arnold en ik gaan een promofilmpje maken om geld bij elkaar te harken voor deel 2. En we hebben een storyboardje gemaakt voor een soort filmpje waarin Arnold een prominente rol krijgt. Want mijn 2 hoofdpersonages uit deze strip, dat is Scarlett en Edge. Scarlett is het roodharige meisje. Edge is een beetje de puberale jongen die eigenlijk de hele tijd ermee bezig is om Scarlett te versieren. Dat is een beetje een soort running gag geworden. Scarlett zal altijd nee zeggen. Dus dat weten we alvast. Dat is alvast een beetje een spoiler. Ja, een beetje spoiler. Maar Ja, maar goed. Desalniettemin worden zijn pogingen om het gewoon iedere keer weer te proberen steeds inventiever. En toen dacht ik, we gaan een romantische setting creëren waarin hij haar uit eten neemt in een chic restaurant. Hij neemt haar jas aan bij de kapstok. Hij schuift haar stoel aan. En dan knipt hij met zijn vinger. En dan komt Arnold voor de muzikale omlijsting bij het romantische dinertje. En je voelt het al gebeuren. Scarlett, het roodharige meisje, smelt als was voor deze knappe man. En heeft geen oog meer voor haar tafelgenoot. En haar tafelgenoot op zijn beurt, die voelt de bui al hangen. Dus die gaat af en toe naar het toilet om zijn frustratie met de hoofd tegen de muur te bonken of te gillen of weet ik veel. En dan komt hij weer terug en dan speelt hij weer mooi weer. En dan gaat hij. En dan Arnold die neemt zelfs een stoel in. En einde van het liedje is dat Arnold er met zijn tafelgenoten vandoor gaat en hij blijft met de nota zitten. Dus, ja, maar goed. We hebben de eerste ruwe opzet voor het storyboard gemaakt. De allereerste ruwe. Het moet nog een paar keer verfijnd worden. En daarna dan gaan we het gewoon op de social media gooien. In combinatie met onze Alles voor de Kunst actie. Om geld bij elkaar te krijgen voor het maken van deel 2. Mijn uitgever die gaat daar een beetje tussenin zitten. Een beetje faciliteren. Ook een beetje eventjes stellen hoe ver we ermee zijn. Maar het doel en het streven is dat voor de feestdagen van 2022 deel 2 in de winkel ligt. Dan mag je wegkomen. We zijn nog net uitpraten. Arnold, hoe is dat? Want hij is een soort van soundtrack-achtig iets hier nou bij maken. Maakt het samen een beetje zin. Want de spelers dus net samen een rol in dit stripboek. Dat denk ik dus mij, of net? Ja, ik denk ik mij.
Maar eigenlijk ligt gewoon mijn lied Mien Lutje Live ligt hieronder als soundtrack. En ik wilde eerst wel wat anders. Ik wilde eerst een heel groot orkestraal, weet ik veel, iets filmmuziek gaan doen. Maar Anko had echt zoiets van nee, het moet gewoon Mien Lutje Live worden. En dat vond ik wel een mooi idee eigenlijk. Dus ik dacht van nou ja, waarom ook niet? En daarom staat er nu dan ook een Groningstalige tekst onder de tekst van Mien Lutje Live. En dus dat wordt de soundtrack voor het bruggetje. Voor deel 12. Voor deel 2, ja. Wie is dat een stripliefhebber of net? Ja, ben ik altijd al best. Ja. George en Jimmy voornamelijk. En vooral George en Jimmy vanuit de tijd van Jan Steeman. Toen hij dat nog tekende. Dus hij nam het stokje volgens mij over na Jan Kruis. En die stijl is een beetje realistisch bijna. Alleen dan met hele vervormde gezichten. En ik vond het prachtig. Ja. Deze stijl, Anko, in Scarlet Edge, wanneer had je die ontwikkeld? Ik bedoel, is die stijl al heel lang bij die? Wat Arnold al zei, de begin je in mij in de Horst Fest? Of is het juist echt wat oors, wat meestal voor die wend binnen? Want toen had een behoorlijke fanbase daar zo wel opgebouwd. Nou, ik ben van huis uit een realistische tekenaar. Ik heb een klassieke kunstopleiding gehad. Dus heel veel anatomie en echt op je vingers getikt worden als het misging. Dus... En ik wilde dat ook, want mijn grote striphelden, dat waren niet zozeer de strips die ze maakten, maar wel de mensen die ze maakten. Dat waren dus bijvoorbeeld Herman en dat soort mensen, Giro. Dat waren de mensen waar ik enorme bewondering voor had en die ik als 20-jarige ook heel erg mijn best deed om te imiteren. Dus ik zat al een beetje in dat stramientje en dat heb ik doorontwikkeld. En op een gegeven moment ben ik om redenen begin jaren 90 gestopt als striptekenaar. Eigenlijk was begin jaren 90 was een breekpunt in de wereld van de strip. De games kwamen op, de computergames. En er was eigenlijk gewoon... de strip werd een soort niche. En ik ben toen gestopt als striptekenaar. Ik ben in de reclame gaan werken. Het ligt voor je, storyboardtekenaar. Ik heb 20 jaar lang storyboards gemaakt voor allerlei tv-commercials. En dat kon ik bijzonder snel uit mijn achtergrond als striptekenaar. Maar op een gegeven moment is die wereld ook gaan verschuiven. Dus eigenlijk de behoefte aan storyboards werd steeds minder. En het werk wat er nog overbleef in de reclame vond ik steeds minder leuk. En er kwam ook steeds minder werk. En hoe kan het balletje rollen? Ik ben toch weer striptekenaar geworden. En toen dacht ik ga eerst gewoon eens... Ik heb altijd al een beetje gespeeld met 2 characters. Een jongen en een meisje. Die jongen wil wat van dat meisje, maar dat meisje zeker niet van die jongen. En dan dacht ik, daar komt een hele leuke dynamiek daaruit. Mijn vrouw zegt van, je tekent ons. Nou ja, dat is het dus niet helemaal. Nee, maar ik denk wel dat het een hele leuke leidraad kan zijn hoe we dingen in kunnen vullen. En deel 2, voor de mensen die Scarlet Edge volgen. De eerste 1/3 van het boek, dat zal niet zozeer over die jongen en het meisje gaan, maar het zal meer over de zoektocht gaan hoe we weer bij de jongen en het meisje terechtkomen. Dus dat zijn allemaal bijfiguren die dan druk zijn om weer bij Scarlet Edge terecht te komen. Dus ook dat is een beetje een spoiler. Maar het wordt wel een hele leuke. Het wordt wel een hele leuke, spannende zoektocht. En ja, een beetje gewelddadig ook. Een beetje krieg maar erin, toch? Ja. Het mij wordt spannend. Hoe kunnen we daar stipje, of Jim stipje, met dit project om deel 2 straks in de winkel te krijgen? Nou, het is straks als het allemaal goed gaat, als het goedgekeurd wordt door Voor de Kunst, dan zal het te vinden zijn op Voor de Kunst. Op de website van mijn uitgever, uitgeverijpersonalia.nl. Daar wordt hier ook aandacht aan gegeven nu. En in januari ga ik het indienen bij Voor de Kunst. En Voor de Kunst stelt als voorwaarde dat er dus veel promotionele activiteiten aan worden besteed. Nou, daar zijn we dan alvast mee bezig. Ja, en ik zou het
ook voor al mijn trouwe lezers zou ik het heel erg graag af willen maken. In de verloren uurtjes die ik heb liggen, maak ik al pagina's. Dus mocht het allemaal niet lukken met het bij elkaar brengen van het benodigde bedrag, dan de productie van de pagina's gaat dan wel door, zij het op een lager tempo. En weet ik ook niet of ik dan de feestdagen van 2022 haal. Maar het is wel het streven. En het streven is eigenlijk ook om gewoon de serie uit te bouwen. Want aanvankelijk is het scenario geschreven op 3 delen. Dus ja. Je mag gewoon weer omkomen. Ja, en ik ga Arnold introduceren als een vast personage. Dat weet hij nog niet, maar dus bij deze is dat vastgesteld. Ja, zeker. En je wordt een schurk. Ja, goed zo, daar hou ik van. Ja. Wordt vervolgd. Scarlet Edge. En we gooien hem ook zeker op de richter. Arnold, Anko. Dankjewel. Dank u wel. En als je hem Anko zien werkel zien willen, zie ik even op Anko met een C. En dan Dijkman. En striptekenaar. En dan kist van alles nog hem, hoe hem te weten komen. Dank u wel, heer. Graag gedaan. En wij gaan weer naar Pauper. Dit gedicht heet Legitieme redenen. Om de macht te grijpen. Legitieme redenen om de macht te grijpen. Volle afvalbakken in de trein. Plofkip. Dat je naar buiten kijkt door het raam en het pijpenstelen regent, maar niet op buienradar. Dat je bij Fellini in Leeuwarden een 4-dubbele ristretto bestelt. Dat is Italiaans espresso, maar dan sterker. Maar dat je het dan geserveerd krijgt in een koud kopje, waardoor de koffie koud is zodra het op tafel staat. Disclaimers die dichters geven voordat ze gaan optreden. Een voorbeeld. Ja, ik voel me vandaag niet zo goed en had me verslapen voordat ik hier kwam. Maar ik was toch nog net op tijd. Maar onderweg hier naartoe heeft mijn hond mijn programma opgegeten. Dus ik doe het vanaf mijn telefoon. De hond had ook diarree gekregen van het papier wat hij had opgegeten en over me heen gescheten. Dus het kan zijn dat ik nog een beetje naar hondenpoep ruik. Ik hoop dat jullie het niet erg vinden. Goed, dan nu mijn gedicht. Einde voorbeeld. Gehakt van de Lidl, met dextrose erin. Kunstenaars die niet op tijd komen. Giel Belen heeft me nog steeds niet gemaild over de kracht van het ochtendritueel. Tegenwind. Van adel zijn, maar in een tijd en een land leven waar dat mensen totaal niet aanspreekt. Maar hopelijk zitten er een paar vrouwen in het publiek die dat wel aanspreekt. Drink met mate. Waarom? Het is toch veel leuker om heel veel te drinken? Een voornaam hebben die bijna niemand goed uit kan spreken. Het is niet Hendrik, maar Hindirk. Niet begrepen worden. 3 jaar gepest worden op de middelbare school. En dat je daardoor psychoses krijgt. Maar dat dat helemaal niet erg is, omdat je vanzelf een psychose krijgt die wel lukt. Tegenwind met regen. Zoveel drugs hebben gebruikt dat de veranderingen in je brein permanent geworden zijn en je de drugs dus niet meer nodig hebt. Echt super goedkope hobby. Geen drugs gebruiken. Puntzak friet. En dat je dan onderaan de zak nog wel friet hebt, maar geen mayo. Fotografen die niet op tijd komen. Reisdeclaraties moeten invullen van €15. Waarom maken we het vervoer wereldwijd niet gewoon gratis? Dat is en goed voor het milieu. En dan hoef je geen reisdeclaraties in te vullen. En je hoeft niet je geld terug te vragen bij vertraging. Omdat de reis gratis is met 7 miljard mensen. Geen gezeik, iedereen blij. Tegenwind op de fiets met regen en te veel kleding dragen onder je regenpak. Waardoor je helemaal kapot zweet en woedeaanvallen krijgt. Omdat je zo'n kutleven hebt dat je niet een auto kunt betalen.
Dat je in de kruidvat staat en aan de kruidvatman vraagt: hebben jullie ook bokkenpoten? Maar dat de kruidvatman dan zegt: nee, dan moet je in de supermarkt zijn. Maar dat jij dan zegt: nee, ik bedoel niet de koekjes. Ik bedoel een bokkenpoot om je nagelriemen mee terug te dringen. En dat de kruidvatman zegt: dat doe ik altijd met een schaar. En dat jij dan zegt: dat is het domste advies dat ik ooit heb gekregen. En dat de kruidvatman dan een woedeaanval krijgt. En jij ook, in de kruidvat. Dat ik wel, zoals ik er nu uitzie, op het podium mag staan, maar niet zo door de stad mag fietsen, terwijl ik wel helemaal mezelf ben en in mijn kracht sta. Niet doorhebben dat je grappig bent. Ja, ik ga nu stoppen, ik word toch niet serieus genomen. Ik wil serieus genomen worden. Ja, ik wil serieus genomen worden. Muziek en spoken word is Joert in deze aflevering van Noorderwien Live. Het draait om een stripboek deel 2 die nog uitkomen moet. En een bundel van Pauper. En show meteen op hun social media hoe er een kommerkist, maar die intussen wol uit en kleer is. Ik bedank Joel vast voor het harkje en Sjen naar Noorderwien Live. We gaan nog 1 nummer mij krijgen van Metoxie. En wat mij onbelangrijk, graag een nieuwe week. Dag. They lay in bed, windows down, terror up. It's such a mess in their heads. I don't think they ever forget. They cry silently, so violently. These images are rapid and limitless. It's as if their lives stop right there, as if their souls have been left behind, and they were never able to scream it out. It's as if their lives stop right there, as if their souls have been left behind, and it all comes back now at the end of time. Walls up, no one's coming in, no, they don't let you. They are afraid to burn. Will they ever learn? They cry silently, so violently. These images are rapid and limitless. It's as if their lives stop right there, as if their souls have been left behind, and they were never able to scream it out. It's as if their lives stop right there, as if their souls have been left behind, and it all comes back now at the end of time. You don't know how to feel big without making me small. You don't know how to love without crashing it all. You don't know how to smile without making me cry. You don't know how to love without telling lies. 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 Lies.
despair. 'Cause that's you, and I don't need that. You don't know how to rise without taking me down. You don't know how to breathe without letting me drown. You don't know how to run without leaving me tight. And you don't know how to love without telling lies. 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 And you don't even have to try to make me feel scared, to make me feel like you don't even care, to break me in despair. 'Cause that's you, and I don't need that. The scars, the pain, the shards remain. The walls fall down. Nothing's left now. Lies. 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 And you don't even have to try. Lies. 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 And you don't even have to try.